Er is hier een gaan en komen van mensen die om verhuizing binnen. En dat is voor de squallen van de broadwezen die tijdelijk in het dorpshuis de terp komt. Kun je oud squallen, het spul wat we daarvan broeken, wordt je heen sleept richting het buurthuis de terp. En voor de komende 1-2 jaar wordt dit dus uw squallen. En maar we gebruik van dit gebouw, dus dat is geweldig. We hadden natuurlijk op een gegeven moment het voorstel om de squallen tijdelijk hier te huisvesting. En groep 1, 2, 3, 4 en 5 komen hierheen. En er is een berging ter beschikking gesteld om squallen, zodat ze hier zijn kunnen. Groep 1 en 2 die komen hier in een jongen te zetten die data mistiert en 3, 4 komen binnen. Wij gaan hierheen zodat op het plak waar nou de oudsquallen staat, ons kindcentrum gebouwd worden kan. En dus groep 6 tot en met 8 zit in Nieuwewier. En dat is als het ware dus bovenbouwlocatie tijdelijk. En dat dan ons kindcentrum gebouwd is, dan komen beide, zowel de locatie in Nieuwewier als de locatie die nou gebruik maken van het buurthuis komt, waarin het nieuwe kindcentrum op het plak waar nou de oudsquallen staat. Dus we kunnen mooi de bouw van dichtbij volgen. De groepen hebben een eigen klaslokaal, maar er is ook een algemene ruimte. We werken nu op een leerplein. In de coronatijd dat we dat even net de klassen gewoon even in hun eigen lokaal les. Maar zodra de ruimte er weer is en corona weer wat rustig is en het mei, dan gaan wij de algemene ruimte van de terp gebruiken als leerplein. Dus eigenlijk kunnen we het hele onderwijsconcept hier terugzetten, zou we hem inzet hebben. De eigen activiteiten van het dorpshuis kunnen gewoon teruggaan. We hebben met de gebruikers bij op tafel geweest en een gedeelte kunnen blijven. Want een gedeelte van dit gebouw gaan we gezamenlijk gebruiken met de squal. En een deel zal hier buiten het dorpshuis naar het koetshuis gaan. Dat is een onderdeel van het cirkel waar ik sales is en waar een aantal mensen terug te kunnen. Overwegend alles wat met gymnastiek en sport te maken had, dat kunnen we hier horen. De gezellige dingen, de feestjes en zo, die we voor in de hal kunnen zeer blijven. Maar vooral de vergaderdelen die zie je waar die zullen het koetshuis gaan. Wij gaan er hartstikke zin in, de squallen wil je ook. Waarschijnlijk hebben we 2 kinderen nog van elkaar en we zijn blij dat we uit mogen gaan. Maar op dit moment zie je het hartstikke goed. Het is echt een hele mooie oplossing. Want het is wel een uitdaging als je een squallen bouwen op plak waar je eigenlijk zit. En wat dat betreft hebben we een hele mooie samenwerking met de gemeente en vooral ook met het buurthuis. Om samen iets te kunnen doen voor de band van de dorpen hier omheen. Want de band van Nieuwewier en Nes zitten hier ook op squallen. Dus samen elkaar als gemeente en als dorp en als squallen vang je als het ware in een uitdagende tijd even met elkaar de boel op, zodat je gewoon goed terugdraaien kan. Dus dat is geweldig.